Het Rotterdam Climate Initiative is het klimaatprogramma van de stad Rotterdam. Het ultieme doel is natuurlijk een beter klimaat, maar ook een CO2-reductie van 50% in het jaar 2025. Kijk, en ik heb er al voor getekend. Nou, zij nog. Kan ik jou wat vragen? Leuk. Hey, ik zou graag voor jullie willen weten wat jullie eraan doen om het CO2-gehalte te reduceren. Eigenlijk niks. Niks. Je weet dat dat er geen goed antwoord is, hè? Zuiniger zijn met energie. Ja, toch, je wasmachine op 30 graden stellen. De licht niet aanlaten als je gaat slapen. Je hebt allemaal lampen in je huis. Ja. Wat voor lampen zijn dat? Oh, spaarlampen, dat was het. Jullie hebben spaarlampen? Eén, ja, zij. Eén, hè, ze zijn ietsjes duurder, maar ze gaan veel langer mee en ze verbruiken heel weinig energie. Hebben jullie een brommetje? Ja, dan hoef ik niet meer op de fiets. Maar een brom is helemaal niet goed. Fiets! Nee, maar fiets is gezond. En waarom is een fiets zo handig? Want je hoeft geen brandstof te betalen. Omdat je geen uitlaatstoffen of uitlaatgas heeft. En als je nou boodschappen gaat doen? Een lekkere, stevige linnen tas. Ja, dat kan ook. Ja, maar ja, die gaan er ook doorheen, hè, zo snel. Ja? Ja. Dus geen plastic, een linnen tas. Ik vind het slecht voor mijn milieu als je dingen op de grond gooit en zo. Je weet toch, die domme dingen. En ik help ook een beetje mee, je weet toch? Ik gooi geen condooms meer op de grond en zo. Ik spoel niet meer door de wc. Aan de hoed, hè? Ik kom vaak in de hoed. En als je onder de douche gaat, dan sta je daar. Hoe lang onder? Nou, sorry, dat kan we niet meemaken, man. Ik ga over mijn uurtje douchen, hoor. Een uur? Een half uur. Een half uur? Een half uurtje. 20 minuten. Nou, dan maak ik er wel 20 minuutjes van. 10 minuutjes, hè? Laatste tip die ik meegeef. En als je je tanden poetst, niet de kraan aan laten staan. Even onder de kraan je tandenborstel en dan de kraan eruit, hè? Jawel hoor. Hé, maar ik wil even een soort contract met jullie afsluiten. Want dan kunnen jullie er even voor tekenen. Ik teken ervoor, zeker. Een groene wereld. Ik teken ervoor. Mooi, hè? Nou, zij hebben er alvast voor getekend. Nou, jij nog. Ga naar www.iktekenervoor.nl. Wel doen, hoor.